Hallo, mijn naam is Franz. Ik word gevraagd hier een woord van mijn ervaringen van mijn leven mitteilen. Zo ik word gewisseld, een beetje wat van deze ervaringen hier mitteilen. Hoffentlich is dat niet langweilig voor jullie. Ik ben zeer dankbaar voor de gelegenheid wat ik gehad heb. En wo God mij in vele dingen geholpen, gevierd heeft door zijn Heilige Geest. Wil ons zijn help en wat ik niet aan kon door aankomen, wo ik nu zie en den droom durchführen wat mijn ziel weer. Wanneer ik red van de persoonlijke geschichte, dat is voor mij een beetje zo als wanneer ik een kuntje zand nemen en dat wordt helpen te bijbrengen en een grotere geschichte nemen. Ik wil dat klaar maken dat wanneer ik van mij reden doe, dat zal zich niet zo hier, niet zo zijn dat het ram meer aandraait. Dat draait zich ram den ram, wie Himmel en Erde gemerkt heeft. In alles wat er ben is, doe je ik ook. Zie God heeft mal am Anfang een man en een vrouw gemerkt. En God die ändert niet, dat is wat van der dag nog krijg zo. Dat is mir immer schuld, wanneer er zijn dat hoeveel mensen in de wereld ihre identiteit verloren hebben. Zo, ik zie. En je know, dat veld in Mexico geboren en opgewassen. En in 1950 en ik weer in een familie van 7, waar ik de jongste weer. En ik zie me dankbaar dat ze tot die tijd niet zeer bekend waren met appellen of zo'n zaken om de familie klein te houden. Dus dan word ik hier vielleicht niet zijn. Maar ik weer opgewassen in een goede christelijke familie, ik had goede ouderen. Zo mijn eerste schooljaar, dat had ik de verrecht om daar naar school te gaan. Ik had een goede leraar daar. En na een jaar dan deed we in een andere school in de stad. We door een kleine groep Mennoniten. En die hadden zich van Canada wat leraars aangenomen om ihre kinderen en ihre arbeiders ihre kinderen door leren. En die school door dat we dan ook bijgonen. En bij mij weer dat een beetje zoals zum Beispiel verher, wo ik gaan kon in een kleine venster, durch een kleine venster kijken en dan weer zo aan de tuin omheen nemen. Nu weer dat zo, wanneer ik in een grote venster kon durchkijken, wo ik naar alle zijden zijn kon en wo werkelijk mijn niche mal abwerken deed. En wat ik kan zijn dat door mij en mijn gelegenheden weer wat ik nemen kan, gebruiken kan voor later in mijn leven. Nu dat deze tijd wat we dan hier een jaar in deze frisse school geweest waren, dan merken onze ouderen zich einig, da worden zich einig, ze willen mal op een jaar, eigentlich wären dat 2 jaar wat we hier in deze school waren. En dan waren onze ouderen, waren zich eenmaal einig, we willen mal op een jaar naar Canada tragen, om zijn als we ons dat door wordt gevallen, wanneer ons dat door gevallen wordt, dan worden we terugkomen, onze bureau die hier verkijken en dan doorblijven. Ik neem onze hand dat wel gedacht, ze waren in Canada geboren, ze waren ook opgewassen met ihre latere Jugendjaren en dan hadden ze mal ihre Heimat verlaten en dit weer nu al 31 jaar nodig. So, en daarna met de familie wat helemaal weer doorgewaast. So haben wir durch die Hand gekommen, Dinge, die haben nachher nur sehr geändert. Und scheinbar mehr Änderungen wären dort passiert, als was hier an unserer Gegend in Koktemok passiert wären. So, da müssen wir uns bloß anwarnen, oder frisch durch zu warnen, all diese Änderungen, was da passiert wären. Aber wir hatten eine sehr gute Zeit, besonders ich habe viel gelernt in das Jahr da, ich habe Sprache gelernt, ich habe viel Freunde gekriegt. En ik had een document gekregen wat ik later gebruikt omdat ik een Kanadischer Bürger was. Für mich wird das, dass sie dann sein, pura ganancia. Aber nur ein Jahr dann worden wir uns einigen. Wir wurden 3 nach Mexiko tragen. Dann, als wir dann 3 waren, dann gingen wir wieder 3 nach der Schule, wo wir nach der Schule gegangen wären, für dem, was wir in Kanada fahren dürfen. Dann wird das Programm, dass wir so viel, und dann, dass wir bei Grade 8 oder Junior High, was einer kann nehmen, dann wir nicht mehr was zu beigen können zu der Zeit. Aber so was nicht. Ich habe graduiert, aber durch und mein Ziel oder mein Traum wird noch lange nicht durch, wo mein Ziel wäre. Ja. Dann hatte ich 2 Gelegenheiten. Ein von meinen Freunden fuhren
nog een maand en dat door wieder leren, want die hadden een school wat hecher ging. Oder manche Mexikaner door in de stad wieder leren. Bij ons wird das dann aber nicht eine Möglichkeit so, dann nehme ich für die nächsten 6 Jahre ein Schaft, was mein Vater sein formt, und hat schwer geschafft, viel gelehrt, denke mir auch sehr gut. Über dem, dann wird doch noch eine Gelegenheit gekommen an diese Schule, was nu ein Quintalopita wird, und über dem hat den Namen gekriegt Alvaro Obregón. So dann wird eine Gelegenheit, nu nach in Spanisch die Sekundarie durchzumerken, und dort habe ich dann auch graduiert von dort. So ich habe eigentlich in meiner ganzen Schuljahren Zeit so weit immer sehr gute Lehrer gehabt. Da bin ich sehr dankbar für.